Goed, Lasco, hoe smaakt hier het biologische brood? Sinds wanneer zijn de varkens gekomen? Gisteren rond 3 uur hebben ze die. Waar heb je ze vandaan? Ik kom uit Hilvarenbeek. Okay. Ja. Speciaal soort varken? Ja, echt een biologisch varken. Dat kun je ook zien. Ze hebben een staartje. Ja. En de oren zijn niet zo beschadigd natuurlijk. Want als ze helemaal opgehokt zitten en met veel stress, dan vreten ze elkaar de staart op en zo. En geen biologische varkens. Die hebben gewoon ook helemaal geen staart. Hey, en uiteindelijk worden ze groot. Gaan we ze dan opeten of wat gaat er dan mee gebeuren? Nou, er is op het ogenblik nog niets over bekend, want we zijn al blij dat we er hebben. Het zijn heel propere dieren. Ja. Het zijn nou dieren die gewoon alles en alle behoeften in één hoek doen. Oh ja. Ze doen het nooit in hun eigen nest, nooit in hun eigen hok. We gaan er pak knuffelvarkens van maken. Nou, slimme beesten, hè? Ja, je kunt ze nog meer leren als een hond. Ja? En wat ga je ze leren, denk je dan? Ik ga er in ieder geval mee door de binnenstad heen lopen. En gaan mensen een beetje prikkelen en confronteren. Dat vaak is ook in de binnenstad horen, vind ik. Ze hebben het wel heel goed hier, zo te zien. Ja, het zijn blije varkens. Van aardappels van ruim 1 kilo per stuk. Zo. In de komkommerkas hebben we 40 planten met grote komkommers gezet. Daar hebben we er maar liefst zo'n 1400 van. Nou, wij maken deel uit van het groepje wat de winkel bestuurt. En we hebben met elkaar overgelegd wat wijsheid is voor de komende winter. Of je dezelfde openingstijden Precies. wil aanhouden. Ja, want nu was het iedere dag open. Van 12 tot 6. Ja. Dat hebben we een beetje teruggebracht naar 12 tot 4 uur. Ja. En het is nu de vraag of je nog steeds alle dagen maandag tot en met zaterdag open wil zijn. In feite komt het op neer dat iedereen toch zijn eigen dagdeel wil blijven bouwen. En dus in principe toch altijd open zijn. Wat vindt u zo leuk aan het winkeltje? Oh, ik vind het contact met de mensen heel erg leuk die in het winkeltje komen. Dat is voor mij de hoofdreden. Ja, contact met de mensen. En voor u? De mensen die ook dan binnen in het winkeltje komen, die zijn ook heel enthousiast van het winkeltje. Van de producten, denk ik. Van de producten, inderdaad. Dus dat is ook heel leuk. Als je in het winkeltje staat, dat je het enthousiasme van de mensen ervaart. We hebben twee verschillende boeken. Eentje over de toekomst en het verleden van Tilburg over fotografie. En een boek van Gerard Maas. Oh, nee. Heeft het goed gefunctioneerd, het keetje? Goed gefunctioneerd, ja. En dan hoeft er niks te veranderd worden, of wel? Ja, want het interieur moet wel veranderd worden. De plan is dat we daar een klein ontwerpplannetje proberen te maken. Roland aan te zetten om eventueel vrijwilligers te mobiliseren om dat te verwezenlijken. En wie het gaat bekostigen en hoe en wat, dat weten wij dus ook niet. En eventueel via sponsoring of ergens verf halen en hoe en wat, om heel die keten in de geheel buitenop te schilderen en binnen op te knappen. Nou, we hebben allemaal
heerlijk gegeten. We hebben allemaal allerlei ideeën met elkaar besproken. Sommige mensen hebben zelfs kennis gemaakt met elkaar. Die hadden elkaar nog nooit gezien op de tuin. Dus er zijn allerlei clubjes ontstaan. Maar voordat we dadelijk allemaal een beetje, want er zijn al mensen die gaan weg, willen we nog wel graag alle nieuwe ideeën oogsten. Daar is dat oogstfeest eigenlijk ook voor. Hè? Niet alleen het oogsten van het land hebben gehad, maar ook alle nieuwe ideeën die afgelopen tijd zijn ontstaan. En waar nu ook de gelegenheid is om dat even te inventariseren. We zijn aan het kijken of het mogelijk is om voor de stadstuinderij een bier te ontwikkelen. Om in de winkel te verkopen. Daarbij hebben we wat kruiden uit de tuin gebruikt. We hebben al een eerste proefsessie gehad waarbij we uiteindelijk tot de conclusie gekomen zijn dat oregano en tijm de beste kandidaten waren. Voor degenen die het interessant vinden en willen proeven, krijg je 2 glaasjes. Eentje met een klein stickertje op en eentje zonder een stickertje op, om ze uit elkaar te kunnen houden. En dan is de belangrijkste vraag even, wat zijn je opmerkingen in het algemeen over het bier? Van het is te licht, te donker, te zwaar, niet zwaar genoeg, te zoet, te bitter, enzovoort, enzovoort. Nou, ik heb eerst beoordeeld op het zicht en bij dit biertje, bier B, viel het meteen dood, wegschuim. En bier A bleef langer bestaan. Toen heb ik geproefd en voor mij is bier A het lekkerste en het frisste bier. Want bier B valt qua smaak, een beetje laurierachtig, dood in de mond. Je hebt er 2 geproefd en ja. Heb je een voorkeur? Ja, voor A, bier A. Ja, waarom bier A? Fris, fruitig. Lekkere smaak. Welke kruiden zitten er nou in bier? Er zitten 2 kruiden van onze tuin in. En dat is een sinaasappeltijm en een peperige oregano. En die heet oregano hot and spicy. Kijk eens aan. Dan gaan we bier of B gaan proeven. Die vind ik wat vlakker. Deze vind ik wel warm. En deze heeft dus iets scherps of pittigs of zo. Welke zou jij liever willen drinken? Kom. Ik zal u eerlijk vertellen. Deze vind ik niet zo lekker, maar ik drink hem toch op. Wat zat er nou in bier aan? Alle twee de bieren zitten zowel tuin als oregano. En dat is sinaasappel, tuin en een oregano met wat pittigheid erin. Hoe lang duurt het trouwens? Ja, zeg maar. Dus we kunnen nog wat proeven, zodat het nog een soort helpen.